Ambulances rijden veel meer ritten dan voorheen. De ambulancepost in Middelburg groeit daardoor uit zijn jasje en moet verhuizen. Die garage zoals die hier nu staat, is niet berekend op wat we nu moeten leveren. En verder in deze uitzending. Zeeland koploper qua parkeerboetes. En helpt het vaccin tegen blauwtong wel? Goedenavond. Het past niet meer. De ambulancepost in Middelburg wordt te klein. Er zijn meer ambulances dan garages. Ze moeten ook veel vaker uitrukken dan eerst. In de Mortieren, vlakbij de N57 en de A58, komt een nieuwe post, de grootste van de provincie. Nu zijn er hier nog 4 deuren beschikbaar voor de ambulances. Maar op de nieuwe ambulancepost worden het er straks 10. Een ruime verdubbeling dus. En dat is nodig omdat door de vergrijzing en het toerisme niet alleen het aantal ritten, maar ook het aantal ambulances toeneemt. Vorig jaar hebben we zo'n 48.000 ritten gereden. En als je kijkt naar een 10 jaar terug, dan zaten we ruim aan 30.000 ritten. Maar die garage zoals die hier nu staat, is niet berekend op wat we nu moeten leveren. Die toename komt door een stukje vergrijzing, enorme toename in de provincie Zeeland van toerisme. En ik denk het laagdrempeliger bellen van het 112. Daarom rijden er in Zeeland al langere tijd niet alleen spoedambulances. De ambulancedienst maakt ook gebruik van kleinere solo-ambulances. Ja, dit is dus zo'n solo-ambulance, rapid responder. En daar rijdt een verpleegkundige op, met de rijopleidingen natuurlijk. Daarmee hebben we de mogelijkheid om eventueel mensen ter plaatse te behandelen. En als de inschatting zo is dat ze eventueel niet vervoerd hoeven te worden. Want komt dat veel voor dat mensen niet vervoerd hoeven te worden? Dat heet dan bij ons de eerste hulp geen vervoer. Dat komt nog wel regelmatig voor, ja. Op de huidige locatie bij de brandweerpost aan de Stromenweg was uitbreiding niet mogelijk. Bij de zoektocht naar een nieuwe locatie is gekeken naar ervaringen van het personeel, uitvalswegen en aanrijdtijden. Hierdoor viel de keuze op de Bachweg in Middelburg. En die keuze werd bevestigd door een systeem dat de aanrijdtijden in kaart brengt. Dat systeem geeft dat dan ook aan, maar we wilden toch zeker weten en hebben we dat nagereden. We hebben dat opgemeten met een stopwatch om te kijken van klopt het systeem, want je gaat niet zomaar ergens een gebouw neerzetten. Zo, hier komt het dus. Ja, dit gaat hem worden. Waar verheug je je nou het meest op bij deze nieuwe locatie? Wat ik eerder al zei, totaalplaatje, alles nieuw, modern. Zeker ook waar we trots op kunnen zijn, mooie trainingslocatie. De mensen leiden we hier niet op om chauffeur of verpleegkundige te worden. Maar de skills moeten wel onderhouden worden en dat gaan we op deze locatie doen. Ook de ambulancepost in Grijpskerken verhuist op korte termijn naar een grotere locatie in Seroskerken. Door de 2 verhuizingen moeten de aanrijdtijden en dekking van de ambulances op Walcheren en een deel van Noord-Beveland verbeteren. De politie heeft 2 verdachten aangehouden voor het schietincident in Middelburg vorige week. Het zijn 2 mannen uit Vlissingen, 26 en 30 jaar oud. Nu blijkt dat ze een dag later al zijn opgepakt. Dat was toen de mannen op de Haringvlietbrug reden. Agenten hebben ze met getrokken wapens uit hun auto gehaald. Vorige week dinsdag, begin van de avond, werd er meerdere keren geschoten op de Regentenlaan in Middelburg in de Magistraatwijk. Er waren geen gewonden, wel werden een auto en een woning geraakt. Op dat moment, rond 6:15, waren er best een aantal mensen in de straat en de politie wil graag in contact komen met hen, want zij zouden belangrijke informatie kunnen geven. Zeeland is koploper als het gaat om parkeerboetes. En de gemeente Sluis springt eruit. Van alle boetes die hier werden uitgedeeld, ging 83% naar foutparkeerders. Dat blijkt uit cijfers van de CJIB, de instantie die de boetes incasseert. Geregeld paniek dus in Sluis. Ja, mevrouw, u haast zich een beetje. Ja, ik ga mij haasten, want anders kunnen we een parkeerboete krijgen. Hè. Wat denkt u dat de reden is dat er hier zoveel boetes worden uitgedeeld voor het parkeren? Niet op de juiste plek staan, denk ik dan. Nou, dat is tot 10 uur.
Dan bent u wel een beetje te laat, hè? Ja, klopt. Ook Veren en Vlissingen staan naar verhouding tot de grootte van de gemeente in de top 10 met de meeste parkeerboetes. Deze Belgen hadden geluk. Er zit geen briefje tussen het raam, het is eruit te wissen, dus ik hoop van niet. De gemeente Borselen heeft op 3 plekken zogeheten fietsreparatiestations geopend vandaag. Heb je onderweg pech met je fiets, dan kun je bij zo'n paal terecht. Het kan zijn van een lekke band of een leegstaande band of een los voorwiel. Het zadel misschien iets hoger, omdat dat prettiger is. Dus allerlei mogelijkheden. Ja, ik vind het een goed idee. Die mogen er nog wel meer geplaatst worden wat mij betreft. That's very good. Ja, dat is goed natuurlijk. Iedereen heeft geen pompje bij hem, hè? De gemeente Borselen ziet deze palen als een hulpmiddel om meer toeristen te trekken. Nou, de toerist gaat vooral naar de kust, maar je ziet dat het aan de kust ook wel redelijk vol wordt. En wij profileren ons als achterlandgemeente van, nou, hier is ook best wel wat te beleven, hè? In Sint-Philipsland zijn mogelijk 1 of meer schapen besmet met het blauwtongvirus, ondanks een grote vaccinatiecampagne. Dierenartsen en schapenhouders zijn ongerust. Ze zetten hun vraagtekens bij de werking van het vaccin. Onderzoek moet nog uitwijzen of de Zeeuwse schapen ook echt blauwtong hebben. Maar elders in het land zijn al schapen overleden aan het virus. Zorgwekkend, zegt ook veearts Frank van de Vijver uit IJsendijken, die in het voorjaar nog druk bezig is geweest met vaccineren. Nou ja, dus nu zijn er signalen in de landen dat de enting niet de volledige bescherming biedt. Nou, daar maken we natuurlijk wel zorgen over. Het virus verspreidt zich door zogenoemde knutten, oftewel kleine muggen. Het warme weer dat de komende dagen wordt voorspeld is dan geen goed nieuws. Nee, dat is goed voor de knutjes. En niet goed voor de verspreiding van blauwtong. Dus dat wordt spannend. Maar niet iedereen is bang voor een uitbraak. Voorzitter van de Zeeuwse Schapenvereniging, Henk Bruin, denkt dat Zeeland, net als vorig jaar, gespaard blijft. Ik bereid me liever voor op het ergste en ik hoop van harte dat het weer Zeeland voorbij gaat, maar ik denk het niet. Hoezo denkt u van niet dit keer? Omdat het nu al bezig is in heel Nederland. Kijk, Zeeland heeft wel een paar voordelen en een van die voordelen is dat het niet dicht bevolkt is qua vee. Dus de boerderijen staan niet dicht op elkaar. Dat geeft al iets minder risico op verspreiding. Maar omdat het nu al bezig is, de verspreiding gaat ook weer redelijk snel, denk ik niet dat wij eraan voorbij gaan. Zeeuwen melden zich vaker dan gemiddeld ziek bij hun baas. Zo blijkt uit cijfers van het UWV. Na een jarenlange stijging is het ziekteverzuim sinds een jaar wel weer licht aan het dalen. Maar in sommige sectoren blijven de problemen groot. Met name in de zorg, waar de kinderopvang natuurlijk ook weer een soort van afgeleide van is. In de industrie zijn dat eigenlijk, en in het onderwijs zie je met name het hoogste ziekteverzuim. Volgens Punt zijn hiervoor een aantal oorzaken. Met name gaat dat door de toenemende virussen, dat is met name de oorzaak. Maar tegelijkertijd is het arbeidskrapte en werkdruk. Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen heeft ook te maken met een stijging van het ziekteverzuim in de afgelopen jaren. Wij zien wel een stijging van het verzuimpercentage na corona. En ik denk dat het veroorzaakt wordt door virussen, griep, wat toch wel flink om zich heen grijpt af en toe. En wij zien ook wel een toename van mentale klachten bij mensen. Wat mogelijk ook wel veroorzaakt wordt door het personeelstekort, niet alleen bij ons, maar overal. Op het moment dat die arbeidsmarkt heel krap is en er ontstaat meer ziekteverzuim, komt de werkdruk wordt hoger op de overblijvende mensen, zeg maar. Nou ja, en zo gaat het dan verder naar beneden. Om het ziekteverzuim in Zeeland te verminderen heeft het UWV een aantal oplossingen bedacht. Vanuit het UWV bieden wij onder meer de 34 oplossingen aan. Die zijn onderverdeeld in 3 categorieën. In het anders kijken naar werk, het anders inrichten van je werk, het binden en boeien van mensen, maar het ook kijken naar nieuw talent. En als je naar de combinatie van dat soort oplossingen kijkt, dan zit daar op de langere termijn zeker het vertrouwen in dat dat beter kan. Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen is zelf ook druk bezig om het ziekteverzuim binnen de organisatie terug te dringen.
Als je het hebt over de werkdruk, hebben we sinds 2 jaar groepshulpen aangesteld om pedagogisch medewerkers te ondersteunen, zodat de werkdruk lager wordt. Maar we zetten ook wel in op individuele hulp voor mensen, in de zin van coaching. We hebben een vitaliteitsbudget, dus dat we mensen activeren om in beweging te komen. We hebben een welzijnsbudget, dat mensen ook leuke dingen kunnen doen met elkaar. Dat ook om het werkplezier te vergroten. Daarnaast is het volgens Van der Graaf vooral belangrijk om te voorkomen dat collega's uitvallen. Dus dat je het niet zo ver laat komen dat iemand daadwerkelijk uitvalt. Maar dat je van tevoren met mensen in gesprek gaat. Wat kunnen we nou doen om jou te helpen wel die balans weer terug te vinden. En moeten meerdere partijen gaan samenwerken om dit probleem op te lossen. Het samenwerkingsverband, wat we hier met name ook in Zeeland hebben, is Aan de Slag in Zeeland. Daar vinden alle partners van de arbeidsmarkt zich in. Opleidingsinstituten, gemeenten, vakbonden, maar ook UWV. En in de gezamenlijkheid van dat soort partijen moeten we met elkaar die oplossingen vinden. Zowaar een dag om naar het strand te gaan. Veel zon, vooral aan de kust, droog en 21 tot 23 graden. Ook vanavond blijft het zonnig. Morgen opnieuw veel zon en het wordt nog een stukje warmer dan vandaag. Op onze social media kanalen aandacht voor de reizende tentoonstelling met dode lichamen. Want die is nu te zien in Kamperland. Onze verslaggever ging eens kijken of dat macaber is of vooral interessant. Op Insta dus, TikTok en Facebook. En dan zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Geniet van de zomeravond. Tot later.